Oh, dat is heel goed. We gaan checken uit Karaakã. Oh. Ja, laat maar naar je. Ja, nou. Ik zal het wel. Vamos? Oh, nein. Vamos assim, André. Highlander. I'll do it again. شراب بوكي ريجش البوكي Morning mix. هذا عن السامس ترى جمانا Oké. شقيت أيلم بعد ما شقيت؟ حاضر شوف خش كده بيتك أنا عايز ريلاكس إيش درس أناي Tom had actually de laatste wacht maar dan gaan we maar naaien mix. Dat is komzitstand. So basically snelle komzitsniggie. Oké. Komzitstand? Ja, komzitsdance, komzitstand. Let's say Dat is omgeven. Dat is eigenlijk het. latest. Ja. Is dat Pelé dan? Dat is soms in de... Zo. Wacht maar eens, ja. Nog zie snel, nog te staan. Nee, nog te wel erger. Oh, je hebt gaan praten met de windshield. Oh, oké, ze komt verder. Weet je dat ik draaien, heel dubbel gemoest dit team. Als de automated system, dat Tesla breekt. De AI. Dat backup. Pam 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 pam. Oh, dat klikken. Klikken gewoon. Oh. Ich habe Anfang und Tag 22 mit jetzt in der Frieden. Niet aan Ik Anfang und 22 mit in the morning. Ja. Jetzt actually in the morning in America. Ja, ze hebben nog een miljoen gegeven bij de Dat is wel ook. Nein. Ik ga daar geen picture by the way. Wat? Ik ga daar geen En gaat het wel. Ja. Wauw, deze toen gaan mooi. Ik denk dat mooi geweest. Oh no, hij is net allemaal bij het paard. Goed, dus draaien we het daar met z'n handen. But we only got further because I was thinking. I have to keep up the speed all the time. Besides the point, is niet een plaats weer. Why did the guest in the shoulder yes and like okay hello he was like waiting for the attack. Nu is de hammer. Je gaat van de weg gaan, je gaat even actually counter Nee, ik ken ze zo I can't step on Ja, my large. Dat was large. Groepen staan daar. Doe dat ze gaan. Oh, large. Slow, but slow, het is eigenlijk gedreid. Ja, wat zijn we die? Exactly, is toen nog geschikt. Mooi, ik wist toch al eens van? No. Het is correct echt weer Europa. Nee, Ocean is... That's just actually, ja. Always. Oh, 37 miles. Maar je leest niet surrender, ik trouwens besust. Nee, ik weet het Jullie zijn weten, just surrender. niet. Nou, had de IMS heel of de lijkt erom. Wat was? Dat is niet mensen, dus ik echt Ja. Ik heb het van deze als arbeid gedaan. Exactly, heel erg. We zien nog van die. Dat kan Okay. Je ook eruit zien. Yeah. Dat mag Maharu. Wat? Deze brengt dan een gabeltje in de kaart, maar de nächste stap daarvoor zijn rooster. Oh, deze is zelf understood. Laat ze Nee, niet hoe is de stad in deze groep? Als ik De MS is. vroeger het tissue splitsing. Er zijn garbage bij de gas. Ze geweest, ze gas. Oh, bij je gas station kennen. Zo en zo al. Ze graden die Section hier B. gelijk zeggen naar de Die gabel. weggegaan. Section B. Connected to the pump, ik ben naar Rome, dus met een kleine rode gabel. Nee, doe dat bij dat hotel. Ja, maar neem de Section crash. Die heeft de garbage. Ja, zo weer naar sigaret. Als je ook geweest naar kleine. Wat sigaret geweest? Nee, inten gewin naar Bissag hebben een kleine lach geweest. Section B is an exit of the window of Westeros. As an alternative.
Eigentlich der meint gerne. Aber nur auf der rechten Seite. Nur auf der rechten Seite. Jetzt? Nur auf der rechten Seite. Oder der linke Seite, der Driver. Ik voel je nodig, nee. Ich muss auf camera Ich shit. kann auch drehen, ich kann schon loslassen, Sachen, ich kann schon drehen. Die Sachen, was belangt von mir, belangt von mir. Ich will nach Heim gehen. Ich will nach Heim gehen. Ich will nach Heim gehen. Gemaakt oder nicht? Nein. Maar het is goed. Stop hier. I wanna go home. Maar gelijk dit. I wanna go home.